De rivierenbuurt bevindt zich in het zuiden van Amsterdam en maakt deel uit van Plan Zuid van architect H.P. Berlage. Plan Zuid valt uiteen in twee delen: het huidige Amsterdam-Zuid, gericht op welgestelden, en de rivierenbuurt, gericht op de middenklasse. De rivierenbuurt is in de jaren 20 en 30 van de 20e eeuw gebouwd. De straatnamen in de buurt werden vernoemd naar Nederlandse rivieren. In de rivierenbuurt is veel bebouwing te vinden in de stijl van de Amsterdamse school. Bekende architecten zoals Michel de Clercq en Piet Kramer hebben hier gebouwd. Het meest markante gebouw in de rivierenbuurt is de Wolkenkrabber van J.F. Staal, oftewel het 12-verdiepingenhuis. Het is in die zin dus geen echte wolkenkrabber. Dit eerste hoge woongebouw van Amsterdam staat aan het plein, toen nog Daniel Willingplein, thans Victoriaplein, dat het punt van samenkomst vormt van de drie hoofdstraten die in een ei-vorm de buurt doorsnijden. Dit waren de Amstellaan, Noorder-Amstellaan en Zuider-Amstellaan. In 1946 werden deze drie lanen vernoemd naar de leiders van de geallieerden: Stalin, Churchill en Roosevelt. Na de inval in Hongarije in 1956 werd de Stalinlaan op 14 november 1956 omgedoopt in Vrijheidslaan. Aan de oostkant van de rivierenbuurt bevindt zich sinds 1934 de Berlagebrug over de Amstel, die de verbinding vormt met het oostelijk stadsdeel en het Amstelstation. Over deze brug kwamen de Canadese bevrijders Amsterdam binnen op 7 mei 1945. Aan de zuidkant van de rivierenbuurt bevindt zich sinds 1954 de Utrechtse brug over de Amstel, die het begin vormt met de weg naar Utrecht, de Rijksweg A2. Op 16 juli 1958 werd de naam van het Westerscheldeplein gewijzigd in Europaplein. Hier bevinden zich sinds 1961 het RAI-gebouw en het RAI-congrescentrum. Aan de zuidkant van de rivierenbuurt bevindt zich de Rivierenlaan. Na de moord op John F. Kennedy in 1963 werd deze op 9 januari 1964 omgedoopt in President Kennedy-laan.
De lagere school in de Nierstraat 41 kreeg in 1954 de naam van Anne Frank. De Anne Frank School is tot monument verklaard. Kunstenaar Harry Visser heeft van de gevel van het gebouw een kunstwerk gemaakt. Hij heeft met behulp van een diaprojector enkele regels uit haar dagboek in haar handschrift afgebeeld. De op het originele handschrift gebaseerde schildering is expres moeilijk leesbaar. Op het eerste gezicht zie je een kleurig patroon waar je als je goed kijkt een tekst in kunt ontdekken. Hiermee is ook de tegenstelling tussen het intieme van een persoonlijk dagboek en het openbare van een tekst op een straatmuur verzacht. Op 3 november 1941 werd op bevel van de Duitse bezetter deze speeltuin een markt voor Joden. Alleen hier mochten zij nog kopen en verkopen. Vele van hen werden vanaf deze plaats weggevoerd. Van de 17 Duitse Joodse buurtbewoners werden 13.000 vermoord. Voor hen en voor ons maakte Truus Menger het kindermonument. Ed van Tijn, de burgemeester van Amsterdam, onthulde het op 3 november 1986. Hier begon in de ochtend van 25 februari 1941 de februaristaking. Het is de tramremise aan de Lekstraat. Sinds enkele jaren is het een rijksmonument. De buurt waarin de kerk staat, ligt aan de rand van de oude volksbuurt De Pijp en vormt de overgang naar de nette rivierenbuurt en het chique Oud-Zuid. Een deel van de buurt werd in de 20er jaren gebouwd door de katholieke woningbouwvereniging Het Oosten en Amsteldijk. Vandaar dat de buurt wel het Papendorp werd genoemd. De buurt was enorm kinderrijk. In de jaren 50 en 60 kwamen er uit elk portiek met 6 bovenwoningen iedere morgen soms wel 30 kinderen, die de om de kerk gelegen scholen bezochten. Op zondag kwamen er in de kerk, verspreid over 5 missen, rond de 5000 mensen. De parochie Onze Lieve Vrouw, Koningin van de Vrede, werd gesticht op 8 december 1918. De naam van parochie en kerkgebouw hangen duidelijk samen met het einde van de Eerste Wereldoorlog in dat jaar.
Voordat de kerk door de Haarlemse bisschop Callier op 7 augustus 1924 werd ingewijd, was er in een voormalige stalhouderij aan de Centuurbaan een noodkerk, die de stal van Bethlehem werd genoemd. Jos Bekkers, de architect van de Vredeskerk, was bij het begin van de bouw 31 jaar oud. Zijn motto was: alles zien op het altaar, dus geen zichtbelemmerende pilaren. De ramen van de huizen zijn het ogen die me volgen als ik slenter door de stad. Het is net of ze zeggen, geen geintjes te rad, maar ik bluf gewoon terug. Hey, had je wat Amsterdam? Niets mooiers dan de Blauwbrug met z'n bogen, die in de lente zo opdoemt uit de mist. Waar ik in de Amstel op snoek heb gevist en 's winters mijn naam in de sneeuw heb gepist. Amsterdam, hey, pak me dan Amsterdam. Ja, als je kan, van kleins af aan ken ik ieder straatje, elk hoekje en gaatje van mijn Jordaan. Amsterdam, ik moet nu gaan, mijn Amsterdam. Zolang ik de Westertoren maar eventjes kan horen, weet ik zeker, go bij Amsterdam. Je grachten, je stegen en je lanen waren altijd een schuilplaats voor mij. En zaterdagschijn in de kroeg van Blauwe Hein, daar bezingen ze jovel en fijn Amsterdam. Voor de mensen verberg ik mijn tranen, de pijn die ook nooit meer verdwijnt, omdat het verleden nog elke dag schrijnt en dat kanker door tot het bittere eind. Amsterdam, hey, pak me dan Amsterdam. Ja, als je kan, van kleins af aan ken ik ieder straatje, elk hoekje en gaatje van mijn Jordaan. Amsterdam, ik zie je weer. Amsterdam, tot volgende keer. Ik loop nooit verloren, want ik kom hier vandaan. Ja, ik ben geboren in de Jordaan. Zolang ik die toren in gedachten blijf horen, weet ik zeker, go bij Amsterdam. Het Sarfati-park is een rechthoekig park van 4,5 hectare in het midden van de Amsterdamse woonwijk De Pijp. Het park is vernoemd naar de arts, stedenbouwer en weldoener Samuel Sarfati, van wie een standbeeld in het park staat. De Amsterdamse Joodse arts Samuel Sarfati was de aanzetter voor het aanleggen van dit park. Het ontwerp in Engelse landschapsstijl is van de stadsingenieur Van Nieftrink. Pas in 1885, 19 jaar na de dood van Sarfati, werd begonnen met de aanleg van het park. Het park werd niet opgehoogd, zoals de straten in de omgeving, waardoor het lager ligt dan de rest van de Pijp. De bebouwing rond het park bestaat uit laat 19e eeuwse etagewoningen, die rijker gedecoreerd zijn
dan de woningen in de rest van de pijp. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werd het standbeeld van Sarfati verwijderd door de Duitse bezetters en het park omgedoopt tot Bollandpark, naar de filosoof Bolland. Dit werd natuurlijk direct na de oorlog weer hersteld en werd het monument van meneer Sarfati teruggezet in het park. Het park heette vanaf toen weer het Sarfati-park. Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam vult mijn gedachten als de mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes 's avonds laat op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Er staat een huis aan de gracht in Oud-Amsterdam, waar ik als jochie van 8 bij grootmoeder kwam. Nu zit een vreemde meneer in het kamertje voor, en ook die heerlijke zolder werd tot kantoor. Alleen de bomen dromen hoog boven het verkeer, en over het water gaat er een bootje net als weleer. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam vult mijn gedachten als de mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes 's avonds laat op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Amsterdamse mensen, al die lichtjes 's avonds laat op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn.